Hallo iedereen en welkom weer in een nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Vandaag ga ik jullie mijn favorieten laten zien. Mijn quarantaine favorieten eigenlijk een beetje. Want dit zijn de dingen die ik allemaal super veel heb gebruikt. En die gewoon ja, handig waren ook tijdens quarantaine en zo. Dus die ga ik vandaag allemaal aan jullie tonen. Ik ga beginnen met fashion. En ik heb wel wat fashion items. Maar ze zijn niet heel fashion, maar toch wel fashion. Jullie gaan zo zien wat ik bedoel. Als eerste, joggings. Ik was sowieso voor quarantaine en voor deze lockdown en heel het corona gebeuren al obsessed met joggings. Altijd als ik thuis kom, doe ik een jogging aan. Dat is gewoon ja, veel fijner, veel gemakkelijker. Ik wil gewoon thuis chill zitten en met een jogging aan en geen jeansbroek in mijn zetel, want dat is gewoon ongemakkelijk, vind ik persoonlijk. Dus joggings zijn tijdens quarantaine gewoon echt mijn favoriet geweest. Echt zalig. Deze is van Totally Too. Dus een grijze high-waisted baggy jogging. Nou, nog eentje die ik echt heel veel heb gedragen. Deze quarantaine is deze groene van Chiquelle. Daar heb ik ook heel veel vragen over gekregen. Over de trui ook. Deze sweater, dat is een crop sweatertje. Nou, die is dus van Chiquelle. Dan een beetje in de aard van de joggings zijn joggings shortjes. Ik heb er nu ook eentje aan, want sommige dagen is het ook wel wat warmer. Deze is een baggy lichtpaarse van de H&M. Super aangenaam om aan te doen. En dan heb ik nog zo'n setje, ook van Chiquelle. Dit beige shortje. En dan zit er zo'n beige, oei, het is binnenste buiten. Ik heb deze gisteren aangehad. Een beige crop top bij. Dus echt super zalig. En toch nog wel cute om in het huis rond te loungen. Ik doe dat dan zo samen met gouden juweeltjes die ik altijd aan heb. En oorbelletjes. En dan voel ik mij toch nog wel zo een beetje cute en chic in mijn jogging. Je kunt een jogging wel ook gewoon ja, mooi maken. Dat is tegenwoordig ook in om een jogging te dragen met sneakers en een crop top of zo. Dus sowieso een goede keuze voor quarantaine. Dan nog iets fashion related. Is ook heel random, maar ik wou het toch met jullie delen. Mannenboxershorten. Serieus, dat heb ik deze quarantaine ontdekt. Dat mannenboxershorten gewoon het beste zijn om in te slapen. Ik heb het meer voor de vaste boxershorten. Dus die wel met langere pijpjes, maar zo vaster zijn. Die draag ik vaak van Niels. En ja, dat is een maatje medium, denk ik. Dus dat is echt zo'n beetje los voor mij. En dat is fijn om aan te doen s'nachts. Ik vind dat echt zo zalig om erin te slapen. Deze is ook van Niels. Dat is een witte losse wel. En ik draag die dan high-waisted, want die komen zo hoog voor mij. Ja, echt super zalig om daarin te slapen. En dan heb ik er ook zo van de H&M. Deze zijn wel van vrouwen. Dit zijn zo'n beetje hotpants-achtige boxershortjes. Dit is een maat medium. Ik heb die groter genomen omdat dat dan gewoon fijner is om in te slapen. Dat is zo wat losser en dat spant nergens. Dus ik heb die grijze. Ik heb ze ook in het wit en in het zwart. Want de witte zitten in de was. En dat draag ik dan s'nachts samen met mijn Calvin Klein BH'tje. Die heb ik ook in het wit, in het grijs en in het zwart. En dat is gewoon zo zalig om in te slapen. Het is ook de voorbije week wel redelijk warm geweest. Dus dan is dit echt zo zalig om in te slapen. Dan ook een beetje fashion gerelateerd zijn mijn blue light glasses. Amai, die zijn vettig momenteel. Amai, ik zie echt zoveel vlekken. Maar deze heb ik echt zo enorm veel al aangedaan deze quarantaine. Ik zit, hier is mijn laptop, ik zit de hele tijd op mijn laptop thuis te werken. En dan 's avonds zit ik ook nog eens tv te kijken. Ik ga die afdoen, want anders zien jullie reflectie. En dan 's avonds zit ik dus ook nog eens tv te kijken. Dus ja, als ik die bril niet draag, dan zijn mijn ogen zo vermoeid 's avonds. En dan moet ik heel de tijd zo
spitsen en dan heb ik jeuk en ja, echt heel vervelend. Dus mijn blue light glasses zijn echt een lifesaver. Ik heb er 3 paar, maar ik denk als jullie mijn Instagram volgen, weten jullie dat deze echt mijn favoriet zijn. Die zijn zo, ja, heeft een naam, maar ik weet niet juist hoe, tortoise of zoiets? Ik weet het niet. Maar zo ziet hij eruit en het is van het merk Izzy Pizzy. Dus I-Z-I-P-I-Z-I. Maar deze kosten ook echt niet veel. Ze zijn heel licht. Ik vind het gewoon heel fijn. Ook ik slaap 's avonds zoveel beter met mijn blue light glasses. Allee, ik doe die 's avonds dan op als ik in bed of zo nog tv kijk. En 's avonds in de zetel. En ik slaap gewoon veel beter, want mijn ogen zijn niet zo irritant. Ja, ik kan het niet goed uitleggen, maar als je veel op je computer zit of veel naar tv kijkt, is dit echt ideaal. Ik heb trouwens nog een paar besteld, denk vorige week, van Tijn of zoiets. Tijn Eyes of zoiets. Dus ik ben heel benieuwd als die gaan aankomen. Oké, dan gaan we van fashion naar food. En als jullie mij volgen op Instagram, dan weten jullie dat tomaat mozzarella echt mijn favoriet is deze quarantaine. Ik hou zoveel van mozzarella. Ik vind dat zo lekker. Dit is nu lactosevrij, omdat ik ben lactose-intolerant. Dus ik eet lactosevrije. Niels die eet gewone. Maar ja, ik hou er echt zoveel van. Tomaat mozzarella met basilicumblaadjes, balsamico erover en peper en zout. Zo simpel, maar zo enorm lekker. En ik denk dat dat het gerecht is dat ik het meeste heb gegeten tijdens deze quarantaine. En dan heb ik ook wel redelijk veel eten besteld tijdens deze quarantaine bij Donatella en Paul, een van mijn favoriete plaatjes. Bij Barnaba heb ik ook 1 keer besteld. Ik denk dat dat in de vlog was die maandag is geweest. En sushi heb ik ook wel eens besteld bij Yume in de Tessenderlo, dus dat is hier ook vlakbij. En volgend weekend wil ik heel graag bij Il Mondo bestellen, want die leveren ook. Dus afhaal is ook wel een van mijn favorieten geweest deze quarantaine. Omdat zo support je toch ook de restaurants een beetje. Plus, dat is ook gewoon fijn om in het weekend dus niet te moeten koken 1 avond. En iets te kunnen eten, zo restaurantwaardig. Dus dat is wel heel fijn. En omdat we over eten bezig zijn, heb ik nog een paar stufjes zoals boeken en zo, of dingen die ik gebruik. Zoals deze planner. Dit is een meal planner. Deze heb ik van Beauty and Bob's, waar ik ook altijd mijn kaarsen bestel. En ja, ik weet niet of jullie het zien, maar hij is al redelijk dun geworden. Er is al redelijk wat van gebruikt. Maar dus elke zondagavond hebben Niels en ik een mealplan gemaakt. Momenteel hangt er eentje op mijn frigo voor deze week. Ook in mijn laatste What I Eat in a Day laat ik zien hoe ik die gebruik. En daar schrijf ik eigenlijk op van oké, voor ontbijt, wat willen we eten? Voor lunch, wat willen we eten? Diner, allee, dinner, wat willen we eten? En zo maak ik dan een lijstje van alles wat ik moet meebrengen. Want iets wat er wel in het begin gebeurde was, ik ging naar de winkel en ik kocht gewoon alles wat ik dacht, ah, daar kan ik iets mee maken, zoiets kan ik maken, dit kan ik maken. En ik had zoveel eten en ik moest er zoveel eten van weggooien op het einde van de week, omdat dat vervallen was en slecht was en ik daar niks mee had gemaakt en dat niet bij een gerecht hoorde en zo. Dus dat vond ik kei spijtig. En daarom de mailplanner. En dat is super handig om te gebruiken. Dan heb ik ook wel best wat boeken al gelezen deze quarantaineperiode. Ik heb het boek van Rens Kroes gelezen. Mijn lifestyle gids, denk ik dat hij noemt. Die is momenteel bij Céline, dus die kan ik niet laten zien. Want ik had die uit en Céline wou die lezen. Dus heb ik die aan Céline gegeven. Dan heb ik ook dit boek gelezen, Ine Mine Mutte. Die had ik al even liggen. Die had ik bij Lotte Feijen gezien. En ik dacht, oh, die wil ik ook lezen. Ik moet zeggen, ik had er misschien iets meer van verwacht. Oké, het boek kost maar 7,50 euro. Dus het is sowieso de moeite. Het is een goed boek. Het is een spannend boek. Maar ik had wel moeite in het begin om te blijven lezen. Omdat het voor mij niet spannend genoeg was. Er mag nog zo'n beetje extra spanning in zitten.
Maar overall was het wel een goed boek en ben ik heel blij dat ik dat heb gelezen. Dan heb ik ook nog de Moderne Kristallengids gelezen. Die ligt, denk ik, op mijn nachtkastje of zo. Maar die hebben jullie wel al zien voorbij komen. En dat boek heb ik ook gelezen. Ook een aanrader, zeker als je met spiritualiteit bezig bent en met kristallen. Anders dan ga je dan niks vinden. Maar dan is dat wel een aanrader. En nu ben ik begonnen in Je doet het toch wel gratis. Dat is van Masha van Beauty Gloss. En haar medeschrijver Max de Vries. En dit is ook een boek van Celine. Ik heb mijn boek van Rens Kroes aan Celine gegeven. En Celine heeft het aan mij gegeven om te lezen. Dus daar ben ik nu aan bezig. Ik zit nog maar 10 pagina's ver of zo. Maar ik denk dat het wel interessant is, omdat dat natuurlijk wel betrekking heeft op mijn job. Dan ga ik over naar skincare en haircare. Dus skin- en haarproductjes. Voor de haren. I'm obsessed met dit. Ik gebruik nog niet lang. Ik denk nu 2 weken. Als ik mijn haar heb gewassen, spuit ik dit erin. Is van Milkshake. Ik heb dat besteld via Hair Advice. En ja, mijn extensions zijn gewoon zo laag. Die zitten echt hier, die knopjes. Ik weet niet of je het ziet. En ik heb zoveel knopjes nu. Omdat het zo moeilijk is om ja, die te onderhouden. Omdat die zo laag zitten. Die zouden er eigenlijk al 2 maanden geleden uit zijn moeten gaan. Maar door de quarantaine ging dat dus niet. Dus dit voorkomt die knopjes en maakt je haren zo zacht. Dus dit gebruik ik. En dan droog shampoo. Quarantaine is ook gewoon een goede periode om je haren proberen te houden zo lang mogelijk. Dus ik bedoel, ja, sommigen wassen hun haar elke dag, waardoor dat zo snel vettig wordt. En ik probeer mijn haren nu echt 5 dagen niet te wassen en dan te wassen. Dus als die toch op dag 4 of dag 5 vettig zijn, dan gebruik ik droog shampoo. En dit is echt... Trouwens, eerst, hoe cute is deze packaging? En het is echt een van mijn favoriete nieuwe droogshampoos die ik ontdekt heb. Ook van Milkshake, ook weer van bij Hair Advice. En ja, het is gewoon een hele goede droogshampoo. Zorgt ook voor heel veel volume, wat ik heel fijn vind. En de packaging is gewoon zo cute. Dan heb ik nog een skincare favoriet. Echt obsessed met mijn vitamine C crème. Deze is van Mezoestic. Denk ik dat Mezoestic, denk ik dat gezegd. Ik hoop dat ik het juist zeg. Het is de Energy C Cream Intensive Cream. En mijn huid is echt, het straalt hier echt door. En de geur, dames en heren. Ik hou echt zoveel van deze geur. Het doet mij zo hard denken aan vakantie. Ik weet niet waarom, maar gewoon de geur. Ik kan het niet eens omschrijven, maar het is gewoon vakantie in een potje en... Als ik dat 's ochtends opdoe, maakt mij dat gewoon zo gelukkig. En deze heb ik trouwens besteld bij Maison Charlotte Haute Beauté. Dus daar kunnen jullie die bestellen. Ik zal ook alles onder in de beschrijving dumpen, zodat jullie alles daar kunnen terugvinden. Maar deze is echt geweldig. Mijn huid straalt er echt van. Ik voel me ja, daar ook goed bij, omdat dat zo gehydrateerd voelt. En ik heb een heel droge huid, dus dat kan zo heel trekkerig zijn. En deze crème is echt gewoon... Ik denk toch wel de beste crème die ik ooit heb gehad. Dus echt heel obsessed met mijn vitamine C crème. Oké, dan heb ik nog een paar GSM favorites. Als eerste muziek. In deze quarantaine is gewoon muziek zo een lifesaver geweest. Om af en toe eens even mijn gedachten te verzetten. En er zijn wel verschillende dingen die ik leuk vind. Als eerste vind ik de podcast, of hoe zeg je dat, van Kaylin Nicholson. En dat noemt Kaylin's Coffee Talk. Die podcast vind ik zo leuk om te horen. Dat gaat ook over gezondheid, over lifestyle, over health, fitness en ook gewoon spiritualiteit. Sorry. En ja, vind ik echt gewoon super leuk om te horen. En dan gewoon mijn eigen lijst. Zo, ja, ik heb een lijst mei 2020. En 2 van mijn favoriete songs op het moment zijn Wat is je naam van Frenna en Venus van Frenna, Ronnie Flex en Snelle. Luister maar eens, zoek het maar eens op. Het zijn echt ja, gewoon fijne liedjes om in een goede mood te komen en happy te zijn. Ja, I love it. En dan nog een playlist die ik echt leuk vind is Date Night. Ik weet niet of jullie het zien, maar dat is die middelste.
En dat zijn ook gewoon zo'n chille liedjes, leuke liedjes, ook wel wat paar bekendere. En vind ik gewoon heel fijn om te luisteren. Dan is een van mijn favoriete apps de Plantsum app. Hier heb ik ook wel eens over gebabbeld in mijn vorige video. Dat is ook niet gesponsord, niks is gesponsord trouwens. En dit is gewoon, ja, ik vind het gewoon een heel handige app. Omdat ik daarin kan zien wanneer dat mijn planten water moeten. En ja, deze gebruik ik. En planten is ook wel zo iets geworden waar ik sinds 2 weken zo wat mee bezig ben. En dat vind ik wel fijn om die app daarvoor te gebruiken. Dan nog een paar Netflix favorites. Als eerste, ja, Casa de Papel hebben we afgekeken tijdens deze corona. Natuurlijk een aanrader, maar ik denk dat veel Casa de Papel al hebben gezien. Wat wij ook heel leuk vonden was Lucifer. Ook een aanrader. Ik vond het heel tof. In het begin moest ik er wel even inkomen. Maar ja, gewoon een heel fijne serie om te volgen. Je moet ook niet per se... dat is toch geen serie die je wilt binge-watchen of zo. Maar dat is zo chiller. Een beetje zo... Ja, ik kan het nu niet vergelijken met Friends. Maar zo... Je wilt niet per se 10 afleveringen na elkaar zien of zo. Dat is gewoon zo leuk om te kijken terwijl je aan het eten bent. Of s'avonds zo nog eens een aflevering voor je gaat slapen. Het is gewoon een chille serie. Dan The Tiger King. Of Tiger King hebben we ook gekeken deze corona. Ook een aanrader, die hebben we redelijk in het begin gezien. Maar dat was sowieso wel tof. En dan Too Hot to Handle ben ik aan het volgen. Het lijkt een beetje op Love Island. En het is zo wat in die vibes. Ik vind het, ja, ook weer zo leuk om te kijken. Maar zoiets zet ik eerder op terwijl dat ik aan het monteren ben of zo. Ik wil altijd wat achtergrondmuziek of iets op de tv als ik monteer. Of mijn mails doe of zo. En dan zet ik dat op en dan kijk ik zo met een half oog. Dan Dead to Me. Dat is het nieuwe seizoen, het tweede seizoen. Als jullie het eerste nog niet hebben gezien, zeker checken. Ik vond dat zeer tof. Dat was een aanrader van Celine. En ik vond het echt heel leuk om te kijken. Dead to Me. En nu zijn Niels en ik I'm Not Okay With This aan het volgen. Vind ik ook wel goed. Het is van de makers van Stranger Things en The End of the Fucking World, denk ik. Dus ja, het is zo wat weird vibes, maar... Zoiets zie ik wel graag. En ja, ik vind het tot nu toe wel goed. We zitten aan aflevering 4. Dan hebben we ook nog een film gekeken. Oh, en ik weet echt niet meer hoe die noemt. Precies Dangerous Secrets of zoiets. Oh, ik ga het opzoeken. Dangerous Lies. Maar goed, dat ik echt alles wat ik doe in mijn dag en in mijn leven naar Celine stuur... Want in het bericht naar Celine heb ik teruggevonden welke film dat we toen aan het zien waren. Yep. Dus Dangerous Lies. Ik vond het is een Netflix film. Het is wel zo een... Ja, je merkt gewoon dat ze niet heel veel budget hadden om die film te draaien. Het is een low budget film. Maar ik vond het wel nog een goede film. Spannend zo wel nog. En ik denk dat dat al mijn favorites waren voor de voorbije maanden. Ook, ja, nog zo, ik heb wel nog zo wel wat random dingen, zoals kaarsen en zo. Om het zo gezellig te maken in huis en dekentjes. En ik hou gewoon van die gezelligheid, nu dat we zoveel thuis zijn. Dat het niet cool en kaal is hier en dat het gewoon gezellige avondjes zijn. Hopelijk vonden jullie het leuk om deze video te zien. Dus zeker thumbs up. Laat me ook weten als jullie speciale favoriete dingen hadden deze quarantaine. Of een spelletje. Of een tv-show. Of een liedje ofzo. Ik ben heel benieuwd. Ik zou het heel graag weten. Laat het mij hier beneden weten. En dan zie ik jullie volgende keer weer. Dag!